Et si moi, je me fous demander les questions, qu'est-ce que je vais dire le jour que t'es plus là? Waar ik me zorgen voor maak, eigenlijk, ja. Wat er met de kindjes zou gebeuren als er iets met mij gebeurt. Ik doe een risicosport. Ik heb een leven met risico's om het gezin te kunnen onderhouden. Ik ben een alleenstaande moeder, dus ik heb geen man die mij mee onderhoudt. Als ik voor de kindjes mee zorg, is dat voor haar ook een zorg minder. Dat is de bomma voor, hè? Ja. J'ai quand même une différence d'âge par rapport à Bart. Bah, je suis peut-être amené à avoir à rencontrer des problèmes plus vite que lui. Is dat je grootste stress over als ik vecht? Ja, van een verkeerde klop te krijgen en dat gaf wel een plant gaan leven. Ik besef dat soms wel dat je het er heel moeilijk mee hebt. Maar ja, dat vechten is mijn manier om ook voor u en voor de kinderen te kunnen zorgen. J'ai pas d'enfant, donc des fois j'arrive à me poser la question. Qui sera là en réalité pour veiller sur moi le jour où je serai vieillissant? C'est vrai que des fois je me pose cette question. Je suis là. Het is confronterend om te beseffen dat je elkaar op een dag gaat moeten afgeven. Oh, en ik ben daar echt helemaal niet klaar voor. Ik weet ook niet of ik er ooit klaar voor ga zijn. We zijn twee vriendinnen, hè? Je peux me pas imaginer une vie sans Philippe. Wow. C'est vrai, mais c'est... Je pense que ça, c'est la raison que je suis très émotionné aujourd'hui. Non, c'est une question que je me pose jamais. Ik sta er even niet bij stil. Zo van, we zien wel als het zover is. On parle pas assez. On parle beaucoup, mais on parle peut-être pas toujours des choses qu'il faudrait. Mais ça, c'est bien. C'est nuance. Là-bas, t'as un peu. Wat dat wel nog nu kunt doen, terwijl dat mogelijk is, als je dan eigenlijk één inkomen minder hebt opeens, ja, je moet nog verder leven ook, hè. Nee, ik heb er echt niet zo bij stilgestaan. Zo van, ja, en als je kinderen dan nog studeren? Ik ben zo meer van, allez, ik leef vandaag, maar verder denk ik niet. Het wordt misschien tijd. Het wordt tijd, ja, ik weet het. Ja. Ik wil de rest van de jaren zoveel mogelijk van elkaar kunnen genieten. Dat verklaart ook wel waarom ik die risico's dan wel wil pakken. Als je daar dan mee stopt, dan weet ik een goed shopje verhazen. Bloemen schikken. Oh, dat is tof. Merci. Je pense aujourd'hui que on est plus lié après après tout ce qu'on a dit, relationnel, c'est un grand point plus.